Beste Micra-vrienden, hier woont Jacqueline Markeny, de eigenares van de oudste Micra van België. We gaan Jacqueline een heerlijke taart overhandigen en een total makeover van haar oude 25-jarige Micra. Hallo. Dag Jacqueline. Wat een verrassing. Jacqueline, u rijdt met de oudste Micra van België. Proficiat. Kom daar een keer geen nieuwe kleur op zetten, Jacqueline. Oei, Jacqueline. Nieuwe wieltjes, dat zou er wel op mogen, hè? Bumperkus. Jacqueline, Ja. er zit geen radio in. Zou dat er een kunnen, jong? Dat mag het zijn. Waar moet die CD gaan zetten? Daar moet je die gewoon doorheen. Erin doen.